op bladsy 7. En in geheel gaan die gedig dan eintlik daaroor, of vra die vraag, waartoe is ons as mense alles in staat? Waartoe zijn wij? De deur dicht doen en niet weer open. Verliefd zijn en verliezen leren. De schaamte uit de kleren helpen. Af en toe een paperclip verbuigen. Het kind dat later weg zal lopen, wassen. De planeet ontluisteren. Slapen gaan en soms ontwaken. Zo nu en dan een ei verplanten. Hier en daar een oorlog beginnen. Of nog een droom begraven. Van huid veranderen. De kraan openzetten en niet meer sluiten.